Nou, ik ga eigenlijk in Fries nemen we dat ook een uitstuurbedrijf. Ik ga een uitzendbureau. Bureau eigenlijk alleen maar in de bouw. Hoe best op het idee kwamen voor deze met z'n squallen? Nou, ik hier wel jongens te stage erin. En toen kwam ik een stage erin in een metselaar. En die ondernemer op het metselbedrijf zei op een gegeven moment meer van, weet je, hij had helemaal nog geen verstand van de bouw. Hij had eigenlijk nog niks bijeen hoor. Nou, toen ben ik daar eens wat indoken en toen bleek dat er gewoon heel weinig metselaars jong waren, omdat er heel weinig leerling metselaars waren. Nou, toen ben ik in gesprek met de squallen gegaan en toen zei ik, nou Kevin, op deze manier zorg je dat we die jongens wat extra bagage in mij houden. En in februari is het openeren en in maart zijn we begonnen met de opleiding. Dus dat gaat voortreffelijk. Heel bijzonder dat je op 14 hier bent en je bent zo serieuze ondergang. Daar heb ik echt diep respect voor. Wat vind je toch hier zo mooi aan dan? Het werken, hoe het eruit uitziet, als een hoermaker staat, een gebouw. Ook de werk is heel verschillend van die Afrika. Ja. Ja, wat is het verschil dan? Ja, in mijn land wij doen cement bouwen. Aan de muur, ja, stukken door. Ja, ik bedoel stukken door. Ja. Maar hier niet veel te veel. Ja. Maar wou je in Sudan ook al metselaar worden? Ja, heb ik in Sudan gemetseld. Nou, er is een grote tekorten metselaar. Dus die jongens die kennen wat ze kleren binnen mijn opleiding direct onder. Ja. Nou, ik ben van huis uit metselaar. Dat ga ik met de bouw. En ik ben net een squalgonger. Dat was net mijn grootste hobby, dus ik zei, we gaan ook werk. Ik ga de bouw altijd mooi van. Ja, heel mooi. Ja. Ja, Dus, maar de beste oerwekken, hè? ja, ik ben inmiddels zijzieling ben ik van een steiger van. En ja, toen voel ik net meer fysiek de bouw on. Dat mis ik wel, ja? Dat we fysiek wat, nou ja, dat je gewoon deze brood en dat je warrig thuis komt. Ik mis de gezelligheid en de willen die we bouwen en het oude hoeren, dat mis ik echt wel, ja? Ja, wel. Leer je het hier goed? Ja, heel echt goed, ja. Aardige mensen, leuke mensen, ja. En ook, ik leer elke dag een nieuwe woorden, Nederlands. Ja, dat is ook goed. Ja. Ja, want hoe lang ben je hier nu? Ik ben in Nederland, ik was in Nederland december 2016. Oké. Ja. Nou, dat gaat toch heel goed het Nederlands? Ja, gaat goed. En het Fries? Ja. Wat zei je zo net ook weer over de muur in het Fries? Mooi moera.